Een feester naar het verliezen. Dat wil het Fries Filmarchief wezen. Siets Wiersma liet u de fjouwer pareltjes uit oud beeldmateriaal zien. En er is amper taffesjoch in natuurgebieden. Boswachter Roel Vriesema maakt het hem botzwargen. Goejoen, welkom bij Bient. Op de dag dat de kranten echt vol stenen over de mooiste boerinnen van het loon. En die komt gewoon van de Gediek. Hoeveel uur slaapt een koe gemiddeld per dag? Ik gok zo een 12 uur. En dat is geworden Yildown. Ja, een uur lang mooi Yildown Broekens gaan nou boerinnen van het nemen. En ik hier vanzelfs graag aan tafel horen, maar dat slag er net. Maar gelukkig gaan wij Miranda Werkman. En Miranda, waar is ze? Nou, zij is drop aan de gong, Arjen. Want als ze kiezen maar tussen die of de kei, dan kiest ze toch voor de kei. Dus we zijn hier in Jesterwaarde op het bedrijf van Weperen. Zij moet melken, dus toen wij haar belden, toen zei ze van, ik wil heel graag komen. Maar ik wil nog volle leven gewoon melken. Ja, en dan ben je natuurlijk Miss Boerin 2016 of net. En dan kies je ervoor om gewoon om het werk te blowen, Joert, hè? Jazeker. Lokweensje maar de titel, Yildown. Ja, dank u wel. Dank u wel. Hoe viel dat? Ja, hartstikke leuk natuurlijk. Wat is er hoe de hinnenkamer dit weekend? Nou ja, ten eerste de titel en ja, een heel soort mediaberichten. En ja, dat is wel extreem. Maar ze wil gewoon terug in, als iets dwammast of zo. Ja, Maar natuurlijk net dat de kei ervan leiden. Ik moet een kapper een beetje bijhouden. Wat moesten ze dan om de titel te krijgen? Want je gewoon mooi was en leuk rennen en in bikini. Nou, we moesten 3 rondes rennen. Ze hier van strieën hier, van pakken strieën hier een soort catwalk maken. Nou, daar moesten we, de eerste ronde moesten we in overal. Nou, hier een week direct een voorstelronde. En dan moesten ze, nou ja, dan vertelden ze een stukje over huis. En dan moesten we chillen, zeg maar. De tweede ronde wie de ronde in de Riekleen, in de hinderriekleen. Dan hier een week direct een agrarische kennisquiz. Dus moesten alle vrouwen moesten, in een vraag moesten, beantwoorden. Nou, ik hier een vraag, daar wist ik eigenlijk geen antwoord op. Want die ging over guiden. Nou, en ik had echt 0,0 verstand van guiden. Dus ik moest 3 rassen van guiden moest ik opnemen. Nou, ik wist 1 of 2, maar de rest had het publiek had me even geholpen. Oké, want wist wel hoeveel uren dat een koos slipt? Ja, 20 minuten. Die vraag, 20 minuten per dag? Ja, die vraag kregen we ik. Ja. Oké, nou, stekken we toch even bij wat op staan. Maar wat is nou in die titel, Yildown? Wat houdt dat in? Nou, met name de eer. Ja, je gaat mij die bij de kalender en de misverkiezing ga ik mij die. En ja, dat is dan wel een beetje de eer. Ik vind een hele mooie foto van die buis op een app. Ik vind het dan spannend dat iedereen dat schinkt en ik meestal met mijn werkbusiness heb. Nee, aan de ene kant net. Nee, dat maakt me net zo vol uit. Nee. Maar mag net iets dwan? Ja, ik moet al even melken, maar... Ja, want hoeveel best? Er ben je 150 kei die melken mag? Ongeveer, iets meer. En hoe lang doet het er? Ja, als het een beetje rent, dan kan ik binnen 2,5 uur... tussen 2,5 uur en 3 uur hak ze wel uit. Dus je bent nog krenk even om de gong? Ja, ik ga nog even. Nou, Yildown zal gauw weer verder, want die kei die wacht je net vanzelf. En dan komen we aanstaan weer even rond. En dan zien we meer te weten komen over haar achtergrond. Want echt een hele boerachtergrond het ze net. Oké, nou dankjewel Miranda. Ontaast dus. Miranda is een keer net in een roze overal. Zak in het dus ek. Wist je dat trouwens, Vriesema, dat een ko maar 20 minuten slept? Nee, dat wist ik net. Ik dacht, ik sleep volle langer. Ja, dat dacht ik ook. Maar jou hebben er wel een heel soort verstand van guiden. Ja, van guiden en van skiën. Neem maar op. Ja, toch? Maar ik had het idee dat ze volle langer lezen. Even het volgende onderwerp, want dat gaat over de taffesjoch op natuurgebieden, ook in Friesland, en die zit onder druk. Het had alles te krijgen met het tekwart on groene boa's, zeg maar de boswachters die het ook bekeuren mooi. Het gevolg is dat de Bigelieks hield niet meer afval dumpt wordt in de bosken en dat ik het streupen dan neemt. Vriesema, jouw binnenboswachter?
Klopt. In Oranjewoud. En jou hebben ik 10 jaar lang hebben jou BOA West, een buitengewoon opsporingsambtenaar. Waarom ben je er eigenlijk mee ophouden? Nou, dat hier gewoon praktisch erbij zien. Ik kreeg er een heel gebied bij te werken. En toen kon ik er net meer bij fietsen. En toen ga ik gewoon wat kozen de BOA aan kontlijn. Ik hou wel tafelsjoch, maar net de hele BOA-procedure van cursussen volgen, herhalingslessen volgen dus, en administratie, daar zie je de volle tijd in. Kreeg ik gewoon een groter werkgebied. En toen ben ik stoppen. Dus je bent ophouden en nu is er een tekort? Nou, tekort ook net. Ja, tekort. Dus ik denk dat tekort een beetje een andere oorzaak had. En hier zie je Lien weer een heel groot natuurgebied weer naar afsluiten. Daar mochten je mensen niet. En wat hebben we nou? We zien vooral op de natuurgebieden hier bestellen. De meesten moeten ervan genieten. Het is gezond, nou, de natuur in. Nou, de meeste mensen er brood gebruik van. Ja, en dan krijg je wel eens situaties, dan houdt zich iedereen net onder regels. Je kan er wat beeldjes ophangen, maar dan weet je, die ene had een hoon, die kuiert, de andere had een mountainbike en de andere wil trimmer en ik geef het hinnen. En de andere denkt, ik maak mijn rotzooi kwijt. Wie wat, ik gooi dat mooi stille natuurgebied aan, dan ben ik er al. Dat gebeurt? Nou ja, dat gebeurt. En dat neemt gewoon ziendroog en ta. Ja, en dan krijg je met de BOA's, dan is het goed dat de boswachter kennis van zaken had om hier aan te pakken. Ja, dat is eigenlijk de rol dus van de BOA. Die moet dus gewoon het tafelsjoch horen dat alles gewoon een beetje goed verint. Klopt. De BOA die had tafelsjoch, nou ja, die shot naar dingen die fout gebeuren. Maar uiteindelijk is het in green, ik had in een combinatiefunctie. Hier ben ik gastheer, mensen begeleiden. Je bent eigenlijk politie in het bos, zou je maar voorstellen. Je helpt de mensen, maar het is, ik zou alle mensen in overtreding binnen, maar ik optreden kennen. Ja, en van die overtredingen, dan hebben we even een paar voorbeelden op een ritje zetten. Hier is een hondje, die had je vergeven en die is deergaan. Het papier dat vergeet nog wel, maar blikjes dat bloot zichtbaar in de natuur en uiteindelijk is het echt schadelijk. En wat gebeurt er? Binnen een week hier een groot bloemplak, het rijterbidel finaal sloopt. Ja, Fries, maar dat lezen dat wie in jouzelf net van mij. Maar komt het hier eigenlijk op deel dat de meesten hoe het generaal minder respect hebben voor de natuur? Ja, er is een toename van gebruik van natuurgebieden en men staat er minder bij stil dat die natuur heel zinnig is en kwetsbaar is. Daar staat men minder bij stil. Dus en dat het is net wat ik zei dat er een heel grote kwart aan tassicht is, maar er moet meer tassicht komen. Nou, ja, maar ja, goed, je zei geen te kwart, maar ik ga wat cijfers hier. Het Frieske Geer had nog een groene BOA's op 20.000 bunder. En Steeds Bosbeheer had 11 BOA's op 34.000 hectare. Dat ligt mij net niet heel soort. Nee, dat klopt ik wel. Het is net zo dat er geen BOA's bent dan net wel tafelsjocht. Iedere boswachter had wel tafelsjocht. Ja, dat is net. Maar het is gewoon nee dat er meer BOA's komen. En daar zetten ik dus landelijk op in. Maar ja, dat wordt even, want die mensen maar een opleiding hebben. Dat gaat gauw en hier met hen. We moeten de jonge mensen nog aanloeken. En ze moeten uit de bestaande formatie komen. Nou, en je moet geschikte mensen hebben, want net iedereen is daar geschikt voor. Maar nou zorg je jou wat. Iets wat net onder haak is. Wat ben dan, wat mag je jou dwan? Nou, het eerste wat je eigenlijk het belangrijkste wat je dwang kennen, als je in je staande houden. Dat is mijn BOA. Je let je passie in en je kan in je staande houden en je kan de gegevens opvregen. Maar heb je een wapen? Nee. Handboeien? Nee. Pepperspray? Nee. We moeten helemaal zonder middelen werken. Maar een pasje? Ja, alleen nog een pasje? Ja, maar dat hindert dat ga je wel de juridische stappen om in zijn gegevens op te starten. Wil je er net mee ontliekt, dan kan je gewoon in je aanhouden en politie inschakelen en dan ben je strafbaar. Dus maar het belangrijkste is om direct de gegevens van het sympathie op te schakelen, want dan weet je letterlijk met waar ik te dwan. Dus dat is heel belangrijk. En je kan een hele goede inschatting maken van wat is strafbaar. Hè? Want dat is een BOA correct. Je moet een opleiding hebben dat je net direct roept dat is fout, maar dat je een goede inschatting hebt dat is fout op die wetgeving. Dat is fout, want dat mij net. Nou, je dat maar weten. Ja, maar ga je wel eens mij maken dat mensen, dan kom je er en dan show je iets dus, wat net mooi, en dan ren je erheen. En dat die mensen dan ook net luisteren willen. Dat gebeurt wel. Het is mezelf niet omdat ik bedreigd ben. Ik zat in hoon bij hem. Dus ik ben rustig weer, toen moest ik weer omloeken. Ik ben rustig weer omgaan naar de auto. Ben in de auto zitten, ik had de deur opgesloten. De man had zijn auto ervoor geparkeerd. De hoon erbij. Ik werd even bedreigd. En maar toen viel je dan net, want dan ben je boven. Excuseer mij, maar viel je dan ook een beetje een lulletje rozenwater? Van, ja, dan ken je eigenlijk niks? Nou, dan ga je gewoon op de kenteken schroei je op. Dus je op dat moment kan je aanvragen is waar is het zijn partij. Je bel je gewoon politie en die komt. En dan
is procesverbaal. En dat mij een BOA dus zelf ik doe een procesverbaal. Maar je hebt wel eens lastige situaties. Maar uw insteek is altijd we willen net boerman wijzen, we willen eigenlijk die natuur les naar de meesten taha. En er zijn mensen die genieten ervan, neem maar trimmers in het bos. En als je trim in het bos, dan vind je het lastig dan oors in hoon achter je vriend of die bedreigt je. Nou, dat is ook een hele belangrijke tas, zeg maar, de wijze. Meestal moet zich onder regels houden. Maar wat is dan de oplossing? Gewoon meer boa's? We zetten wel in op een goede BOA-handhaving in de velden. Dat is gewoon heel goed. Want meestal, we proberen het altijd met communicatie eerst duidelijk te maken zien waarom. Nou, lukt dat net, dan maak je een strafhandeling, dan maak je gewoon strafbaar stellen. Maar we proberen het altijd wel in de goede zin van het woord op te lossen. Eerst communicatie, want ik tref hele problemen dat de meesten dan wij net in de gaten hebben. Ja. Krijg je ook tips van mensen? Is dat met name de manier om mensen te traumteren op te pakken? Of patrouilleer je een beetje terug bepaalde bossen en vangen je ze dan? Nee, we krijgen wel tips. We krijgen productklachten. Vooral met de moderne media, je krijgt productklachten. Dus je weet wel, daar speelt ergens wat. En dan ga je maatregelen, dan gaan we erheen. Ja. Waar we gaan zelf vinden. Vorige week vrede nacht gingen we dat voorbeeld zien bakken van mijn studentenfeest, een ontgroeningsfeest voor studenten. Nou, daar weer een klachten, komen meesten er echt last van. Dan ga je posten. Nou, dan post je ze nacht met 2 man en dan pak je ze. Ja. Nou, dat is dan. Maar het gaat vaak wel een beetje met tips. En je krijgt wel een inschatting van, daar speelt het wat, daar speelt het wat. En dan ga je er gelijk heen. Dan ga je er gelijk heen. Wat eigenlijk naar je eerste woorden, want ze staan weer te trappelen. Want naar de mooiste boerinnen van Nederland. Miranda, is ze haast al klaar met melken of net? Nou, het melken is nog net echt dier, maar we hebben even een plakje opzacht hier tussen de keisje. Even de vakkant van de dames, dat is ook wel leuk in dit geval. Waar viel ze nou noffelijker in? In een overal of in een mooie gala-jurk, Hildau? Nou, het laatst in overal. Ja, dat checkoer, die ben je helemaal in die element, hè? Ja, dat klopt. Ja. Maar zou je krijgen, is net echt een boerenachtergrond. Komt net van de pleats in elk geval. Hoe zit dat, Krek? Nee, wij hebben een familiebedrijf, een landbouwmechanisatiebedrijf in Griek. In Stiens heb ik nog een vestiging in Serhuisterveen. En daar werk ik wel wat. En hoe ik op een plaats ben kwam is eigenlijk ik denk hier een stol of tredje en ik zag een bijbaantje. Nou, en ik wie vanaf vroeger wie ik al gek met beesten en maar de hinders, ik kreeg al heel lang hinder. Uit zijn guiden dan, want hij is net zo volle maai. Nee, daar heb ik net zo volle maai inderdaad. Nou, dat ik nooit in verdiepen ha. Maar toen als bijbaantje wat op een boerderij en wat melken en de kjeltjes vuurje en daar heb ik het trekker in wat leert. Wat is er nou mooi hoor, Hildau? Ja, met de beesten bezig was, dat vind ik gewoon heel mooi. En ik vind altijd een stukje vrijheid. Zo voelt dat. Ja. En als je nou kiezen maar tussen een carrière als model of dit werk? Nou, dit werk, 100%. Ja. Want herstel onbiedings, hoe gaat dat nou zo'n weekend? Want er is wel plat bellen al, terug voor Skaten Media, begreep ik? Ja, dat klopt. Ik heb een paar uitnodiging om een show erin. En maar dat haak Auslijn. Leuk toch? Ja, wat haak Auslijn, dat doet er mij net. Een van de achterliggende redenen van deze verkiezingen is om wat van dat imago uit te komen. Dat boerin er net mooi uitzien. Of vies dat een goede zaak? Ja, op zich wel. Ja, daar ben ik heus wel boerin die de leuke zeggen. En ik wil eigenlijk wel weten, misschien net echt voor Arie, maar ik denk wel van een heel soort man die het nou zeggen. Hestik verkering? Nee, ik heb geen verkering. Oké. Nee. Dus dit wordt wel weer, krijg je nou misschien al wel hartstikke druk. Nou ja, wie weet. Dat weet je net. Leuke boer of zo? Ja, nou dat zou wel leuk wezen. Maar ja goed, ik ben er net om ziekje in ieder geval. Nee, maar dan ben je hier in een element en dan ben je helemaal gelukkig. Ja. Is er een leuke titel bij? Ja, zeker. Maar verder geen poespas voor jou? Nee, verder net. Oké. Nou, zul die net langer van het werk houden, Hildau. Tiege dank. En leuk dat we even hier komen mochten. Ja, ik vond het leuk dat je hier even wien. Dan geven we naar jou, Arjen. De boer. Hildau, een hele nuchtere gediekster. Ja, en inderdaad, om deze tafel, wij hebben alle 3 al verkering, hè? Zeker, wij hebben alle 3 verkering. En liet ze 10.000 filmpjes, die lezen al jaar in het Fries Filmarchief. En in Kwatten ben die voor elke in een thuis achter de computer te bezien. Coördinator Siets Wiersma van het Fries Filmarchief had speciaal verbind 4 pareltjes uit het oude beeldmateriaal uitzocht. En Siets, ik ga mij vertellen, do roekst vaak om films.
Ja, daar beginnen we mooi. Ja, waarom in godsnaam? Nou ja, als je zo'n film binnenkrijgt, dus dan een 8 mm film, dan moet je eerst roeken. Want als je wat roeken, ik zal even roeken. Ja. Ja, ik roek eigenlijk net zo volle. Waar mat het? Als niks roekt, is het goed. Oké. Als we wat roeken, is het mis. Want als je wat roeken, dan is dat vooral zoer. Ja. Is dit zoer? Is dit nog goed? Nou, heel licht. Heel licht. Oké. Ik heb het roeken. Jo roekt het net? Nou ja, ik roekte direct even. Ik dacht van ja, dit is net zo slim dat we hem al separaat lezen moeten. Want als je echt zoere films binnenkrijgt, moet die dadelijk apart worden. Omdat het een chemisch proces is wat door de lucht orenfilms ontsteken. Het is besmettelijk. Het is besmettelijk, ja. Ja. En als het dus zoer roekt, dan is het mis. Dan kun je er eigenlijk, dan moet je het zo gauw mogelijk dan moet je het stoppen. apart lezen, maar dan kun je nog wel beschermen. Je kan dat wel beschermen, zeker. En de apparatuur weet je het dan in bezorgen. Moet je daar nou een goed keer maatje. Want als je een orenfilm daar vervolgens in draaien, dan wordt die een aantal jaren niks zoer. Ja, nou ga je hem yield krijgen. Ja. En dat is mooi, want je bent nou dwanden op het stuit met het digitaliseren van honderden filmpjes. Duizenden. Ja. Want als ik bij hem op een site zag, dan zag ik al een heel soort online staan. Ja, wij hebben de afgelopen jaren altijd wel bezocht een soort digitalisering. Maar wij kunnen het alles zelf digitaliseren. En zeker net op een dwarseme wijze. En op een dwarseme wijze bedoel ik maar dat het echt scand wordt. Dus frameke voor frameke wordt dan digitaliseren en dan maken ze die wezen naar je digitale film. Dat is de beste manier. Daar ben ik wist van dat je over 50 of 100 jaar die films nog prachtig digitaal beschenken kan. Maar wat het dus nou al hier te zien is, bij hem op een site, dat is het topje van de ijsberg. Dat is een topje van de ijsberg. We hebben denk ik 30% van onze collectie, en dat is rond 10.000 films en video's, hebben wij digitaal. En we hebben dus verbonden in 2018 dat dan 80% van de collectie digitaal is. En ik online steert, dus pensioen werken. Ja. En dan ben je dus afhankelijk van filmpjes die bij mensen thuis, bij particulieren ergens op zolder lezen. Ga jij nog wat leuke filmpjes op zolder lezen? Nee, maar ik hier vroeger al een Bjornman, weet ik wat, die maakt toen films, toen ik naar hier iets. Dus in Jeruzalem ben ik nog een paar van Excelsior. Hoe heet die man? Dat was zeker meneer Van der Meer. Meneer Van der Meer, is die bekend? Is mij net bekend, uit Jeruzalem net. Uit Jeruzalem bij de hier films van, het begint toen een hele bekende bedrijfsband in Jeruzalem, daar ben ik. En dat wie Excelsior onder leiding van Sier de Boer. Juist. En daar maakt dan films maar van. Nou ja, als ik even een tip van jou krijg, dan geven wij daar dadelijk achterom. Want dit is dus wel van Hamas. Ja, zeg je dat heel vaak. Je praat met mensen en die jouw tips van deel uit wat, of die organisatie, of die particulier. En dan nemen wij contact op. En dan moeten we mensen verzeld het van het feit dat het wichtig is dat dat filmmateriaal in een goed filmdepot komt te lezen, wat klimatologisch is. Want klimatologisch betekent koud, goede uitvoering, droog. Want dan degradeer je, dan verzwor je die films dus net. Dan kun je ze honderden jaren mooi. Ja, want nou heeft voor u die jouw favoriete historische fragmenten uitzocht. Hè? En die laten we deze week zien. We beginnen Joert, onder mijn toonste. Joert is de allereerste. Hoe de enige echte filmpionier van Nederland. Ik ben Siets Wiersma, ik ben coördinator van het Fries Filmarchief. En dat is de mooiste baan van Friesland. Ik coördineer alles wat met het Fries Filmarchief te krijgen had. De collecties die binnenkomen, de collecties die we digitaliseren. En ik het bestuur van al die collecties. En er komen alle weken collecties bij ons binnen. Dat kan filmcollecties zijn, videocollecties. En het mooie is ik het contact met de mensen die de collecties binnenbrengen. En als je ze dan digitaliseerd hebben om die beelden weer rond te brengen. En de reacties die je dan krijgt, die zijn vaak prachtig. Dit is een heel oud filmpje, begin jaren 30. Een familiefilmpje van de familie Slieker. En Georg Christian Slieker, wie in het Samarien, dat wie een van de filmpioniers in Friesland. Dit is de familie Slieker, begin jaren 30, onder domino. Rechts zien we Georg Christian en links zijn vrouw Gertruide Akkerman. En ze zijn mooi band en bandsband ontspeelt je dan. Het verhaal van Georg Christian is heel bijzonder. Hij kocht in begin 1896 een
projector, een kinematograaf, wat dat toen neemt. Van de eerste films die het Slieker draaide in zijn bioscoop is eens niet bewaarbleun. Die filmpjes die waren onkocht, of die waren speciaal voor een makker. Waren vervolgens uitgedraaid en daar bestaan ik net meerdere kopieën van. Als die films uitgedraaid werden, dan kwam er een nieuwe programmering. En dan waren er nieuwe filmpjes eruit. Dus die filmpjes, die eerste 10 hier van die filmskiernis, die ben van het grootste pad verlengd. Ja, prachtig. Ziet van dan, hoe komt je nou aan? Beelden van meneer Slieker. Georg Christian Slieker. Ja, nou wij waren dwaande zelf maar het filmtheater, het filmhuis Ljout, dat verhuizen naar het Fries Museum. Hè. Dat jit ik Slieker nou, neemt nou bij het Georg Christian in 1896 begonnen is als eerste Nederlander met een merkenbioscoop. En toen we dan maar dwaande waren om de zaak op poten te zetten en te iepen. Toen kregen we een tip dat bij de pakensisser van deze Georg Christian in Deventer nog familiefilmpjes lezen moesten. Nou ja, correct was correct. Ik erachterom belde en toen ben ik naar Deventer geweest en dan had ik die filmpjes ophellen. En die lezen nog bij ons. Ja, maar dan wist er nog net, want dan was het eerst besjen. Ja. En op het moment dat dan die beelden besjost, bij die mensen thuis of intussen al bij in het dit geval filmarchief? koor dat bij die mensen thuis, want de man zelfs hier het al digitaliseerd. Dus ik koor dadelijk de digitale beelden zien. En dan, wat gebeurt er dan met die? Want ook bist een fanaat, hè? Ja. Je bist verslaafd. Ik bedoel, is het hetzelfde wat ik heb bij een prachtig doelpunt van Lionel Messi? Ja, ik mooi. Een gevoel van euforie wat er dan ontstaat? Ja. Ja, zeker in dit geval. Want Slieker is echt de filmpionier in Nederland. Hij is in Ljout, dat weer de eerste bioscoop van Nederland. In Ljout is de filmskiernis begonnen, zoals in de Nederlandse filmskiernis. En als je dan familiefilmpjes uit hier in 30 gaat, mooi die oud man, daar prachtig op, dan is je al lang net meer merkenondernemer. Ja, dan is dat geweldig. En zeg je er dus altijd, ik krijg een tip. Ja. En we hebben nou deze uitsturing. Ja. En daar ben je er wist van, morgen heeft daar weer wat telefoontjes van, ik heb misschien nog wel wat lezen. Ik denk dat ik het vrij druk krijg, man. Ja, hè? Ja. Wat zeg je dat gewoon? Zeg je dat, ja. Want er lijkt dus nog een heel soort verborgen ergens bij mensen op zouder prachtig materiaal. We krijgen alle weken nog materiaal binnen. Dit is een heel mooi voorbeeld. Dit is een filmpje wat in Heeg bij Grofvuilwaai visken is. 3 filmpjes. Heegst dus hebben we dat rijden van de stad. En dat zijn filmpjes die het maken binnen op een snitse maar over de regenboogklasse. Daar is het op pensioen. We houden het op pensioen. Aan jaren 60, begin jaren 70. Nou ja, dat is een extreem voorbeeld. Hè. Maar dan juich je van binnen. Dan juich je van, god, het is rijden. En ik haal een telefoontje van het Fries Kipveermuseum gekregen. Die binnen maar een tentoonstelling over de regenboogklasse. Ja, die vinden het natuurlijk prachtig. Dus dit gaan we digitaliseren. En dan kan zij dan weer herbroeken in zo'n tentoonstelling. Ja. Dat vind ik het mooi, hè? Want ik zei van het filmmateriaal net alleen binnen, maar ik op die manier besjen en beschikbaar maatje van publiek dat het ik weer broekt wordt en het mensen weer pensioen wordt. Ja, maar dat is aan ze mogelijk. Hè? Eind maart dan worden de eerste 800 films opgestuurd voor digitalisering. En wanneer ben dan de eerste films online te besjen? Nou, er zijn al een heel soort online te besjen, maar deze eerste bulk, schat ik dat die in juni ongeveer online staat. Oké. Morgen dan zien we in de film uit 1930 dat net in praat wordt, maar die toch volslijn in het Friesk is. Heren, tegen dank voor je komst in het programma Bient. Want Safir, nou dadelijk keer we zien naar het Frieske Nijs in Joert. En voor nu nog een hele gezellige Joendag. Bist u trouwens een ZZP'er? Nou let dan goed op, want morgen in Bient het Frieske antwoord op LinkedIn. Speciaal voor ZZP'ers. En het jit? Smart work.